De kei van boer Piet Visser van Skiers staan nog heel tijd binnendoor en zal nu elke dag nog 11 juni op stal blijven. Mijn eerste volk woensdag niet gehad. Het is schandalig. Ik ben er helemaal onder bedobberd, ik je vertellen. Ze fretten steeds meer op en langer. Normaal wie het koninginnedag de kei naar buiten en dan sting er ongeveer 15 centimeter gas in het longen. Maar nou, of best normale kei in je eigen kist. Maar nou is dit gewoon helemaal niks. Dus ja, er ligt alleen maar gewassenstront en geen gas en de knoeit onkruid. Het ben vooral de brandgewassen dat hield iets meer van komen. Poppendat bleven ze langer op skier voordat ze naar Siberië vliegen om de simmer terug te brengen. Voorheen maken ze een tussenstop op het Zweedse Jutland, maar daar willen ze opfretten terug zee-enen. De zoonboeren op het eiland willen wel compenseerd voor het gedogen van de gewassen op haar land. Ze krijgen alle jaren een dikke €100 de hectare van het faunafonds. We krijgen een gedogenvergoeding, maar die is hetzelfde als op eerste wal. Ja, maar wij moeten wel langer gedogen voor die vergoeding. Je mag meer skiën. Volle meer. Ja, ik denk wel 400% meer. Op eerste wal mag de gewassen van 15 april aan verjagen worden. Op de Wateilanden van 1 juni aan. Wij wonen dus graag dat we ze dus van liekers in het begin van al heel april gedogen. Zo dan maar een plantje maken met faunabeheer en het onkaarten ja, met oudheden die heb. Ze hebben ons al eens vaker gevraagd van zou die datum van 1 juni niet verschoven kunnen worden naar 1 mei bijvoorbeeld. Zij hadden daar ook wat ideeën over. We hebben ze toen uitgenodigd om met die ideeën met een plan bij ons te komen. Dan zullen wij met dat plan naar de provincie Friesland gaan, want wij kunnen dat niet zelf regelen. De provincie Friesland moet daar ontheffingen voor gaan verlenen. Wij wachten nog steeds op dat plan. Op 3 mei zullen de boeren om de tafel met het faunafonds om te zien wat er gebeuren moet. Want die tijd had deze gewassen het nog best op Schiermonnikoog.